Goeie. Goeiedag. Wat ben je aan doen? Ik wacht op mijn vrouw, die is hier haar kunst aan het vertonen. Realistisch schilderen probeert ze onder de knie te krijgen. Aha. Ze is op cursus. Juist. En jou hel je haar weer op. Ja. En kan je nog een beetje opzetten met de vrouw? Ja, het is wel zo, want nou ik thuis ben, bemoei ik me overal met. Ja, dat was ik op het werk ook gewend. Overal mee te bemoeien. Dat, thuis doe ik het ook. Dat valt niet altijd goed. Nee. Maar dat gaat wel hoor. Ja. Daar redden we je van met. Ik hoef nog niet naar de mediator toe. Ja, Bella. We zijn nog naar het beelden. Hallo. Ik heb verteld dat jij die kunsten van het realistisch schilderen... Zijn ze aan het filmen? Zijn ze het filmen hier? Ja. Nou, Goeiedag. wou het een beetje lukken vandaag? Ja, het wou hartstikke goed lukken. Wat heb je gemaakt? De tulpen zijn heel mooi geworden. Tulpen geschilderd. Ja, Nou meneer. ja hartstikke mooi. Nou, Nou, ook toevallig. nou ja, het is hartstikke toevallig, hè. Nou, het is hartstikke leuk dat ik dit gedaan heb. Hè? Nou, bedankt. Zo, de zenuwen ervan. Oké, hoi.